van Jezus. Mari kita belajar hari ini, saudara. Daarom kunnen we nu even lering. Saya percaya kita tidak berzina. En ik ben van overtuigd, wij gaan geen overspel plegen. Kita tidak pernah mencuri, tidak membunuh. Takut kita We dengan hebben nog itu. nooit zeg maar, iets gestolen of wij hebben iemand vermoord en wij zijn gewoon bang voor. Kita menjaga diri kita terhadap dosa-dosa itu. En wij hadden ook niet de zonde gaan doen. Tapi kita harus ingat ada satu hal yang kecil yang seringkali itu bisa menyakiti Tuhan kita. Maar we moeten dan onszelf gaan herinneren dat dat één kleine ding maar dat wij dan het hart van de Heer kunnen hard doen. Lihat, kita tidak berzina, tidak membunuh, tidak mencuri. Dat is inderdaad waar, wij gaan niet overspel plegen, wij gaan niet iemand vermoorden, wij gaan geen andere dingen doen. Tapi satu ini, saudara. Maar één ding, dames en heren. Semua kita sulit untuk menghindarinya. Ieder van ons, we kunnen moeilijk om zeg maar Menghindari. dat vermijden. Kita berusaha, tapi seringkali nggak bisa. We doen ons best, maar wij kunnen dat niet doen. Kira-kira apa itu? Wat is dat, dames en heren? Kecil sekali. Dat is maar klein, broeders en zusters. Semua kita pasti pernah mengalami itu. Bahkan ada yang sering juga. We hebben dat ervaren, dat is inderdaad. Apa itu kira-kira? Wat is dat, broeders en zusters? Apa? Kedagingan? Is dat vlees? Ya, bukan. Nee. Kecil aja. Het is maar klein. Hati, hampir betul, bukan? Het is ja, bijna goed, het is jaloezie, maar dat is niet. Ya, mulut itu loh. Mulut. Het mond. Ini yang paling celaka, saudara. Dat is het gevaar. Coba baca Yakobus 3 ayat 2. We lezen in Jacobus, Pasal 3 ayat yang kedua. hoofdstuk 3, vers 2. Inilah satu-satunya ayat dalam Alkitab yang memberitahu kita ukuran sempurna itu seperti apa. Dat is één woord dat er een. Satu-satunya ayat dalam Alkitab Het is maar één het woord. Wat in het woord. yang memberitahukan kita apa itu ukuran Die kesempurnaan. hebben ons herinneren wat is het maat van de volmaaktheid. Yakobus 3 ayat yang kedua. Jacobus 3, hoofdstuk 3, vers 2. Papa kita tidak mengukur dengan hal yang lain. Onze vader die gaat niet meten met andere dingen. Orang seringkali mengukur kita sempurna karena dilihat dari pelayanan kita. Wij worden vaak Mengukur kesempurnaan dilihat dari door pelayanan de kita. volmaaktheid door onze bediening. Padahal enggak, Tuhan enggak begitu. Dat is niet zo, de Heer zal dat ook doen. Lihat ayat 2 ini. Kijk naar vers 2. Jacobus 3, vers 2. Want wij struikelen allen in allerlei opzicht. Wie in zijn spreken niet struikelt, is een volmaakt man. Amin. Amin. Ukuran sempurna ternyata tidak dilihat bagaimana kita berdoa, berapa jam sehari berdoa. Het volmaaktheid van de Heer, wat de Heer meet, dat is niet hoe lang wij gaan bidden. Ukuran kesempurnaan bagi Papa kita bukan berapa tahun kita melayani. En het meten van de Heer, maat nemen, dat is niet hoe lang wij naar de Heer volgen. Ternyata ukuran kesempurnaan itu dari mulut kita ini, saudara. En dat is eigenlijk door onze monden. Saudara, saya percaya semua kita setuju kalau saya katakan kalimat ini. En dames en heren, ik ben van overtuigd dat jullie mee eens zijn met wat ik dan nu zeg. Puasa nggak makan, nggak minum itu gampang, apalagi yang diet. Vasten dat niet eten en niet drinken, dat is makkelijk. Vooral als je dan moet dieet doen. Tapi kalau suruh puasa ngomong, Maar als je dan je mond moet houden, ayo, bisa nggak? kun je dat doen of niet? Als je Betul mond nggak stil sih? houden. Lebih susah puasa bicara daripada puasa nggak makan. Het is nggak juist minum. moeilijker om je mond stil te houden dan jouw honger te stillen. Saudara, dunia ini bisa perang hanya gara-gara mulut. Broers en zusters, deze aarde oorlog, wereld, zeg maar, oorlog kan plegen, alleen maar door je mond. Betul tidak? Is dat waarom niet? Kalau saya Tuhan, Als ik de Heer ben, saya buat semua orang bisu di dunia ini. dan mag ik iedereen maar, zeg maar, niet kunnen praten, dus doofstom. Aman pasti, saudara. Dat zal veilig zijn. Jadi ukuran kesempurnaan bukan dari berapa tahun kita jadi Kristen. Dat weet ik, dat is niet hoe lang wij dan Christus zijn. Ukuran kesempurnaan Tuhan lihat kalau kita nggak salah ngomong. De volmaakheid van de Heer is dat wij dan niet verkeerde dingen gaan uiten. Saya bilang susah sekali. Het is inderdaad moeilijk, broers en zusters. Mulut ini bahayanya luar biasa. Deze mond is erg gevaarlijk. Saudara, maka itu kita mesti jaga. Daarom moeten we dan waakzaam zijn, moeten we dan echt goed bewaken.
Saya punya teman pendeta di Semarang tapi dia sudah meninggal. Ik heb een voorganger die ik ken in Semarang, die is al reeds overleden. Satu kali dia bicara begini kepada kami semua, para pendeta. En ooit heeft hij tegen ons gezegd, alle voorgangers. Saya heran lihat orang Kristen itu. Ik verbaas me als ik naar de christenen kijk. Kalau dititipin uang kenapa kurang? En als je dan geld even geeft, dan is dat, wordt altijd tekort. Tapi kalau dititipin omongan kenapa lebih? Maar als je dan even je praatjes erbij overbrengt, dan wordt alleen maar meer. Kira-kira jatuh nggak saudara ini? Weet je waarom, broeders en zusters? Nah itulah manusia. Dat is mens zijnde. Kita ini tiap kali bicara lagi pasti ketambahan. En als we dan gaan praten, dan komt er alleen maar meer. Ayo ngaku ya atau tidak? Bisa waarom niet eerlijk zeggen? Aduh mulut ini kurang ajar yang minta ampun kan Pak? Deze woorden is erg moeilijk om tegen te houden. Sejak itu saya tuh perhatikan kalau ada saya dengar orang ngomong. En op dat moment dan luister ik goed wat iedereen dan zegt. Saya pun perhatikan apa yang saya ngomong. En ik let ook op wat ik dan zeg. Ternyata betul, hobi kita tuh suka nambahin kata-kata. Dat is inderdaad waar. Als we dan gaan praten, doen we iets meer, ietsje meer. Rasanya puas kalau ngomong tambah lagi. Wij hebben dan zeg maar de heiligheid als we dan meer kunnen zeggen. Aneh bukan manusia ini Het saudara. is raar dan broeders en zusters. Kita lihat satu ayat, ini bahaya sekali. En we kijken naar dat vers. Matius pasal 5, Mattheus hoofdstuk 5, ayat yang ke-37. vers 37. Mattheus hoofdstuk 5, vers 37. Harus takut kita dengan ayat ini. We Saudara. moeten juist bang zijn voor dit woord. Sejak saya dapat pewahyuan ya ayat ini, saya jaga betul saya kalau ngomong. Sinds ik de profetie krijg, dan bewaar ik goed wat ik dan allemaal moet zeggen. Silakan dibaca. Mattheus 5, hoofdstuk 5, vers 37. Laat het ja, dat gij zegt, ja zijn. En het is nee, nee, wat daar bovenuit gaat, is uit den boze. Ya. Yang takut tuh kalimat terakhir itu. Wat er dan de achtste moet zijn, dat zijn de laatste vers. Kalau lebih daripada itu berasal dari si jahat. En als het meer dan dat is dat uit den boze. Saudara pernah tahu nggak salah satu kelemahan pendeta yang paling berbahaya? Weet je wat de zwakheid van een voorganger is? Nggak bisa ngitung. Ze kunnen niet tellen. Ngerti nggak maksud saya? Begrijpt u wat ik bedoel? Maka itu kalau ada orang tanya saya, Daarom als iemand mij vraagt, waktu itu kamu memimpin kebaktian yang datang berapa orang? toen hij dan drie moet leiden, hoeveel mensen komen dan? Ngerti maksud ini? Begrijpt u dat? Wat ik dat nu zeg? Ternyata pendeta itu nggak bisa ngitung. Dus betekent dat het dienstknecht niet kan tellen. Apalagi kalau ditanya, waktu kamu khotbah lalu kamu ngundang orang maju ke depan, yang maju berapa orang? Toen hij dan moet spreken en hij nodigt mensen naar voren te gaan, hoeveel mensen komen dan naar voren? Lihat ayat ini. Kijk naar dit vers. Kalau saya ngomongnya lebih, Als ik dan meer zeg, itu berasal dari si jahat. dan is dat uit den boze. Wih, ngeri sekali. Dat is erg beangstigend. Maka itu kalau ada orang tanya, yang datang berapa? Saya bilang nggak ngitung. Daarom als iemand mij vraagt, Dat paling aman. hoeveel mensen komen dan, dan zeg ik, ik heb niet geteld, dat is het veiligste. Karena pendeta maunya lebih-lebih semuanya. Omdat sommige dienstknechten die willen allemaal meer en meer en meer. Betul nggak, saudara? Is dat waarom niet, broers en zusters? Ini bahaya sekali dalam hidup kami para hamba Tuhan. Dat is erg veilig in onze dienstknechtleven. Terjadinya percekcokan dalam rumah tangga. Dat het oneenigheid in het gezin. Pasti karena salah ngomong. Dat is alleen maar gebeurd door één verkeerde opvattingen. Betul? Suami istri, ayo kita Is dat ngaku. waarom, broers en zusters, man en vrouw? Selalu terjadi masalah karena kita salah Het ngomong. gebeurt altijd omdat dat we dan verkeerde dingen uiten. Kita nggak tuli, Wij zijn niet doof. tapi ngomong kecil nggak dengar, ngomong teriak katanya salah. Als we dan stap praten, maar als we dan stap praten, dan is dat niet goed. Als we dan hard praten, dan is dat niet goed. Jadi Bebe ngomong pakai tulisannya sudah We supaya moeten aman. eigenlijk schriftelijk doen. Nah inilah yang kita mesti jaga dalam hidup En ini. daar moeten we dan alert zijn. Kalau saya ingat ngomong aja pakai tulisan supaya aman, ada satu cerita. En als je dan wil zeggen dat het praten door je dat moet schrijven, dan is dat, zal ik nu gaan vertellen. Ya, jadi ada suami istri yang sudah nggak ngomong berminggu-minggu Met man en vrouw die dan wekenlang niet gaan praten, of met elkaar gepraat. karena mereka jengkel. Karena ze hebben aan elkaar hengel hebben. Nah rumahnya kecil, jadi nggak bisa pindah kamar sebelah, nggak ada kamar lagi. En hun huisjes zijn klein, dus ze kunnen niet naar andere kamers gaan. Nah
Kebetulan hari itu wekker mereka mati. En op het moment is dat de wekker is uit. Nah, besok si suami harus pergi pagi untuk urusan bisnis. En de volgende dag moet de man voor business vroeg weggaan. Karena nggak mau ngomong, dia nulis. Omdat hij wil niet praten, dus hij schrijft maar. Tolong bangunkan aku jam 5 pagi besok. Help mij om 5 uur op te wekken. Tiba-tiba dia bangun jam 7. En opeens hij moest om 7 uur opgestaan. Dia, sudah hilang bisnisnya. Ja, business is weg natuurlijk. Hè? Oh, dia marah-marah. En hij is boos. Istrinya nggak mau ngomong juga. En de vrouw die praat ook niet meer. Terus istrinya masuk ke kamar. En de vrouw ging naar de kamer toe. Ya. Dia ngajak suaminya masuk ke kamar. En zij zei tegen de man, kom naar de kamer. Dia tunjukkan suratnya. En zij liet de brief zien. Dia terus bangun sudah jam 5. Zij zei, opstaan, dat is 5 uur geweest. Ya nggak bangun, udah tulisin kok bangun. En dat is natuurlijk wat logisch is, want hij moet opstaan om 5 uur. Saudara, mari kita yang menikah jaga mulut kita Daarom baik-baik. moeten wij die getrouwd zijn, we moeten dan alert blijven wat wij dan zeggen. Karena di situ setan bisa bekerja. En daar kan de duivel ook te werk gaan. Hafalkan ayat 37 ini, saudara. En uit het hoofd leren, wat dat hier hoofdstuk. Kalau iya, katakan ya. Als het ja is, dan is dat ja. Kalau tidak, katakan Als tidak. het nee is, ook nee. Ingat, lebih daripada itu pasti berasal dari si jahat. En inderdaad, als dat meer dan dat, dan is dat meer uit den boze. Saudara tahu artinya kata ini? Weet je wat dat betekent? Wat dit betekent? Kalau kita selalu berkata lebih, Als wij dan meer zeggen, karena ya kita tidak katakan ya, tidak kita tidak katakan en tidak. als het ja zeggen we geen ja, en als het nee zeggen we ook geen nee. Akhirnya si jahat, karena akhirnya firman iblis yang kita ucapkan, bukan? Dus eigenlijk dan spreken we eigenlijk het woord des duivel. Apa yang terjadi kalau firman iblis yang kita ucapkan? En wat gebeurt dan als we dan het woord van de duivel uitspreken? Kekacauan terjadi. Oneindigheid zullen plaatsvinden. Mengapa manusia selalu punya senjata untuk bohong? Waarom hebben sommige mensen zeg maar, een wapen hebben om te liegen? Renungkan ini. Renungkan ini. Overdenk dat. Kalau kita selalu bohong, Als wij elke keer leugens gaan vertellen, ada yang salah dalam hidup. dan is dat iets fout in ons leven. Hanya ada dua penyebab saja. Dat is de twee dingen die dan de oorzaak vinden. Mengapa orang itu suka bohong? Waarom is die persoon zeg maar, houdt van te liegen? Nomor satu, 1. karena dia sombong. Omdat hij hoogmoedig, Betul? arrogant. Orang yang sombong, orang yang arogan itu nggak mau dikatakan salah. Degene die dan arrogant is, een beetje hoogmoedig, die wil niet erkennen dat hij fout is. Betul? Kalau dikasih masalah, dia rasa tersinggung, betul? Is dat waarom niet als we dan zeggen dat dan hij fout is, dan voelen we zich Tersinggung. voelt zich aangesproken, ja, gekwetst, zeg maar. Itu orang sombong. Dat is iemand die hoogmoedig is. Kalau salah ya akui salah. En als dat fout is, zeg dan gewoon ja, ik ben fout. Justru Tuhan yang dipermuliakan kalau begitu. En het is Saudara. juist dat de Heer die wordt verheerlijkt. Karena kalau kita bohong, Maar omdat we dan gaan liegen, toh akhirnya orang pasti tahu juga kalau kita bohong. uiteindelijk zullen die mensen dan weten dat we dan gelogen hebben. Lebih baik tahu sekarang daripada tahunya nanti. Beter dat we dat nu weten dan later. Betul tidak, Dus saudara? dat waarom de broers en zusters. Sudah rendahkan hati kita. We moeten onszelf gaan vernederen. Nomor dua, kenapa kita suka bohong? Ten tweede, waarom houden we eigenlijk van liegen? Karena kita ingin menjaga nama baik kita. Omdat wij willen dan onze naam behoeden. Nah, kalau kita dua hal ini masih ada, En als er twee dingen in ons leven nog plaatsvinden, pasti kita akan suka bohong. wij zullen ook eigenlijk gaan liegen. Dan di situ setan bekerja terus dalam En daar hidup zullen kita. de duivel gaan werken. Hati-hati dengan ini. En wees daar voorzichtig. Kekacauan akan terjadi karena mulut kita. Oneindigheid zullen plaatsvinden omdat door onze monden. Bukan mulut kita yang salah, Niet dat het onze mond fout is, tapi perkataan yang salah itu sebagai kendaraannya setan. maar dat is de woorden die we dan uitspreken, dit is meer eigenlijk als een Kendaraan. voertuig die dan door moet gaan. Setan nggak bisa bekerja kalau nggak ada mulut yang ngacau. En Saudara. de duivel zullen niet kunnen werk doorgaan als we dan niet de monden gaan gebruiken. Jadi di mulut kita ini setan bisa jadikan kendaraan. En daarom in ons woorden zullen de duivel als voertuig kunnen gebruiken. Karena setan punya kendaraan, maka itu dia bisa kemana-mana seenaknya. En omdat de duivel een voertuig heeft, daarom hij kan gewoon
overal gaan. Kalau setan nggak punya kendaraan, dia nggak bisa kemana-mana. En als hij geen voertuig heeft, hij kan nergens naartoe. Saudara bisa tahu dengan adanya SMS sekarang ini. Weet je wat het door SMS wat het nu gebeurt? Baru kejadian semenit dulu sampai Indonesia sudah beritanya. Een minuut is dat gebeurd. En in Di Belanda, later sampai di Belanda, terus sampai di gehoord. Indonesia. Luar biasa. Dat is buitengewoon. Dari Indonesia sampai ke Amerika. Van Indonesia naar Amerika. Cuma tinggal tekan jempol aja. Je hoeft alleen maar je duim te gebruiken. Nah, jadi sekarang bukan cuma mulut yang jahat, tapi jempol kok biasa jahat. En dat is nu is dat niet alleen onze monden die dan gevaarlijk zijn, maar ook de duim. Hati-hati. Wees voorzichtig. SMS itu murah. SMS, dit is goedkoop. Kita bisa ngomong macam-macam di situ. We kunnen gewoon alles gaan vertellen. Berapa kali saya nangani masalah keluarga, ribut suami istri gara-gara SMS. Hoeveel moet ik dan een gezin moeten adviseren alleen door SMS? Sederhana masalahnya. Dat is heel eenvoudig eigenlijk. Cuma ada SMS, Bu, saya lihat Bapak di hotel ini gitu. Het is alleen eenvoudig. In die SMS stond alleen maar mevrouw, ik heb iemand gezien in die plaats. Di hotel itu. In dat hotel, ja. Itu kan murah sekali. Het is wel goedkoop eigenlijk, hè? Di Indonesia SMS itu rata-rata cuma Rp250 satu kali In kirim. Indonesia dat is gemiddeld, dat is per SMS. Enggak sampai 2 sen. En dat is nog niet eens Sebentar, ini sekarang 13.000, sekarang 13.000, 6 cent. nggak sampai. Ja. Iya, jadi kalau Rp250, nggak sampai 2 sen. Het is 2 cent. Iya. Nah, saya bilang kepada mereka, Dus ik zeg tegen hun, karena SMS itu murah. dat SMS erg goedkoop is. Jadi orang tuh bisa ngomong Dus seenak-enaknya. iedereen kan gewoon SMS sturen zoals wat ze dan willen doen. Nah, sekarang ini karena saingannya makin besar, En dat nu, omdat concurrentie erg groot is. jadi banyak perusahaan telepon itu membuat gratis kalau sesama Ja, providernya itu. er is veel van die telecommunicatie die dan, die providers, die gaan juist zelf gratis geven. Bayangkan, bisa ngomong sampai capek itu. Je kan gewoon praten tot u gewoon Iya, goed zijn. jempolnya. En je duim. Makanya itu di Indonesia kan topos nggak laku sekarang. Daarom is dat in deze is dat PDT, zeg maar KPN, dat is Nggak laku. ja, niemand wil meer, dus niet belangstelling. Ngapain kirim surat lama-lama? Waarom gaan we dan sturen? Ya, SMS sebelum cepat nyampe. SMS verder dan brief. Apalagi bilang telegram, so nggak ada lagi sudah. Ja. En als je dat telegram zegt, dat is helemaal niks meer. Jadi hati-hati dengan mulut dan jempol. Daarom best voorzitter met je monden, je uitspraak en je duim. Karena ini jadi kendaraan iblis nanti itu. Omdat dit is als een voertuig voor de duivel. Masih pasal 5. Nog steeds in Mattheus hoofdstuk 5. Ya, kita lihat ayat yang ke... Sebentar saudara. Kenapa? Oh, saya bilang 3 yang mana? 3. 2 tadi saya bilang. 2. Kaget saya. Ja, toen wil meer, dus alleen maar 2. Oke. Ayat yang ke-23 Vers 23 van Mattheus hoofdstuk 5. sampai ayat yang ke-25. Vanaf 23 tot en met 25. Wanneer gij dan uw gave brengt naar het altaar en u daar herinnert dat uw broeder iets tegen u heeft, laat uw gave daar voor het altaar en ga eerst heen, verzoen u met uw broeder en kom en offer daarna uw gave. Wees vriendelijk jegens uw tegenpartij, tijdig, terwijl gij nog met hem onderweg zijt, opdat uw tegenpartij u niet aan de rechter overleveren en de rechter aan zijn dienaar en gij in de gevangenis wordt geworpen. Saudara, hidup kita dengan Tuhan tidak boleh lepas daripada kata persembahan. En daarom, broers en zusters, onze verstandhouding met de Heer moeten we niet los zijn van het altaar. Kalau di dalam perjanjian lama ada kata korban, bukan? En in het Oude Testament is dat een offer. Jadi kolekte atau persembahan itu bukan perkara kecil. Een collecte of een offer, dat is geen kleine dingen. Itu bagian mutlak daripada ibadah kita, kehidupan kita dengan Tuhan. Eén deel van onze leven en verstandhouding met de Heer. Jadi kalau kita berkata mengasihi Tuhan, En als we dan zeggen dat wij van de Heer houden, tapi persembahan kita atau korban kita tidak sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan, kita belum Kristen. en onze offer en
heel anders is, dan is dat niet genoeg. Nah, ayat yang kita baca tadi luar biasa. En wat we net gelezen hebben, dat is buitengewoon. Kalau kamu mempersembahkan sesuatu, Als u iets geeft, een offer doet, lalu kamu teringat en u dan herinnert, ada sesuatu di hati saudaramu tentang kamu. dat er in andere broeder iets plaatsvindt in uw hart. Dulu saya pikir asal saya beres ya sudah. Vroeger denk ik altijd, als het met mij goed gaat, is dat oké. Kalau hati saya nggak ada apa-apa ya beres, saya bisa mempersembahkan, saya bisa berbakti, tidak ada masalah. Als het met mijn hart goed is en ik kan gewoon de Heer dienen, dat is geen probleem. Tapi suatu hari Roh Kudus memperjelas ayat ini. Maar op Saudara. een dag heeft hij mij, de Heilige Geest mij doen denken. Baca baik-baik. Lees dat goed. Bukan ada apa-apa di hati kita, bukan. Het is niet dat het in onze hart zijn. Tapi kalau kita tahu di hati saudara kita ada apa-apa tentang Maar kita. als we dan weten dat het in die broeder iets heeft wat jegens ons is, Betul nggak ayatnya? Coba lihat lagi. is Ayat dat waarom 23. niet? Leg dat goed nog op die vers 23. Karena masih banyak orang Kristen menganggap di hati kita. Bukan, tapi di hati saudara kita, tentang kita. Sommigen denken dat het juist misschien in ons hart, dat we dan heilig zijn, maar juist die hart van die andere broeder, die dan denkt over ons. Betul nggak? Coba lihat ayat 23 itu. Is dat waarom niet in vers 23? Ya, yang masih belum tahu mulai sekarang teliti baik-baik. En degene die nog niet weten, let dat nu extra op. Jadi kan repot sekali hidup jadi Kristen kalau begitu. Het is toch moeilijk om christen te zijn. Betul? Is dat waarom niet? Di hati kita atau hati saudara kita yang ada apa-apa? Is dat in ons hart of is het een andere van onze broeder? Di hati saudara kita ada apa-apa tentang kita loh. Dat is in een andere hart van ons broeder over ons. Bisa bayangkan ya? Kunt u dat voorstellen? Kalau ayat ini nggak diteliti baik, En als u dan geen extra aandacht geeft in deze boleh vers, kata 90% orang Kristen itu nggak benar. dan is dat, kunnen we zeggen, 30% van de christenen, dan is dat niet goed. Kapan di hati saudara kita ada apa-apa tentang kita? Kapan? Wanneer zullen dat plaatsvinden? Dat iets wat die broeder heeft over ons, jegens ons, in dit hart, over ons. 99% penyebabnya karena kita salah ngomong. 99% omdat we dan verkeerde dingen uiten. Betul? Is dat waar? Kalau sampai di hati saudara kita ada apa-apa tentang kita, itu penyebabnya pasti kita pernah ngomong salah pada dia. En als dat in die hart van dat een broeder van ons, hij jegens ons, dat hij de harten heeft, dan zullen we dan moeten ontdekken dat wij iets moeten gedaan hebben. Ya tidak, saudara. Is dat waarom niet? Karena mulut ini. Gewoon door de mond van ons. Saudara, sudah banyak waktu yang terbuang Dat is veel tijd dat we dan weggegooid tijd, zeg maar. di antara gereja Tuhan. Tussen de kerken van de Heer. Hanya gara-gara urusan ngomongan itu aja. Alleen door de praten en dan de verkeerde dingen dat je dan uiten. Betul nggak, saudara? Is dat waarom niet, broeders en zusters? Itu bisa berbulan-bulan nggak habis-habis. Dat kan maanden duren en dat zal er nooit eindigen. Dan kita harus ingat, En we moeten dan ook eraan denken. kalau omongan itu diurus, En als we dan die woorden dan onderhouden, akan tambah besar. en wordt het nog groter. Kenapa tambah besar? Waarom wordt het juist groter? Karena tambah terus. Omdat het is weer meer en meer. Maka itu kalau saya tahu ada satu kekacauan gara-gara omongan, En daarom als ik weet dat het oneindigheid plaatsvindt door alleen maar dat je dan iets zegt, saya ada di situ, en ik ben toevallig daar, saya bilang semuanya diam. dan zeg ik iedereen stil. Pokoknya kalau ada yang gerak lagi saya akan tempelin, saya bilang En begitu. ik zeg ook eerlijk, als dat iedereen die dan beweegt, dan zal ik dan klap geven. Karena mulut ini kurang ajar, betul. Omdat de mond is erg onbeschoft. Betul nggak, saudara? Is dat waarom het broers? Bisa kacau nggak karu-karuan. Dat is, je kan dingen plaatsvinden, goud Jadi is. begitu mulai muncul salah ngomong, Daarom is dat iets gebeurde dat door de woorden die het zegt. langsung hentikan iblis yang kasih kendaraan. Je moet het meteen direct stoppen en dan we moeten niet de kans geven dat de duivel dat voertuig moeten gebruiken. Lebih baik 2 orang itu saja yang terlibat En het is beter zodat die 2 personen maar met elkaar gaan bevechten. lalu yang sekitarnya diam. En die anderen in de omgeving gewoon stilstaan. Stil te Tadinya blijven. cuma karena orang 2 itu saja. Alleen door die 2 personen eigenlijk gebeurt dat. Nah, yang satu punya 5 teman, ini punya 6 teman. En die andere heeft 5 vrienden, de andere heeft 6 vrienden.
Jadi kira jadi berapa? 13 orang En nyampur dan saudara di uiteindelijk situ. is dat 13 mensen die dan mee bemoeid. Betul nggak? 5 tambah 6, 11, ini 2 orang lagi 13. 5 plus 6 en dan 2 personen is dat 13 in totaal. Dalam menit berikut kalau nggak diem, En minuut volgt. bisa bayangkan berapa banyak ini lagi. En hoeveel dat meer. Yang 5 ini punya berapa teman lagi, 6 ini punya berapa teman En lagi. die 5 hebben nog veel vrienden en die 6 ook nog meer vrienden. Dalam waktu 1 jam sudah nggak tahu kemana-mana sudah. Binnen een uur is dat, wij weten niet hoe ver ze dat gaat. Jahat mulut ini. En dat is erg gemeen. Mengapa Tuhan bilang lebih baik kita ngomong firman? Daarom zei de Heer, is dat belangrijker dat we dat over het woord praten. Karena itu kan memberkati orang, Dat zullen de mensen ook zeker geven. akan menghibur orang. Dat zullen de mensen ook plezier doen. Jadi jangan diteruskan lebih baik, stop di situ We saja. moeten niet verder gewoon gaan, maar we moeten gewoon stoppen. Yang 2 orang ini suruh diam, sudah kita doakan mereka. Laat die 2 dan ook stilzitten, stil blijven en dan we gaan bidden voor die 2. Pernah ingat berapa kasus kalau ada penyakit menular langsung di apa itu diisolir semuanya di situ? Quarantaine, ja, dus kan u nog herinneren als het mensen die ziek zijn in de quarantaine? Harus begitu omongan itu juga. We moeten ook daar gewoon isoleren. Langsung tutup semuanya, diam semua. En dan we moeten gewoon de omgeving gewoon dicht maken, sluiten. Yang bikin lebih kurang ajar itu begini. En dat juist nog erger maakt, dat is juist. Di luar 5 dan 6 orang ini tadi, Buiten die 5 en die 6 mensen. ternyata ada yang agak-agak dengar gitu, nggak jelas. Dus Kenapa kok tertawa ini? Ja, die kunnen echt goed horen. Dus ja, Loh, kenapa tertawa? Sebelum selesai ngomong kok. waarom lachen jullie allemaal? Dus ik zeg. Berarti kita semua pernah ngalami itu kalau We begitu. hebben eigenlijk hebben we ooit ondervonden, we hebben ooit ervaren. Ini yang bikin celaka. Dat is juist dat gevaar brengt. Karena dengarnya nggak jelas. Dat we niet goed hebben gehoord. Loh, betul nggak, saudara? Is dat waarom die broers en zusters? Sudah dengernya nggak jelas, En die hoort al half oud. nggak mau tanya langsung, En die vraagt niet verder hoe dat allemaal gaat. dia ngomongin keluar lagi. Hij gaat gewoon naar die andere personen. Bisa bayangkan tambah rusaknya kayak apa En yang je kunt zich diceritakan. voorstellen dat dat alleen maar erger wordt. Betul, saudara? Is dat waar, broers en Jadi zusters? seharusnya kalau orang yang di luar 5 dan 6 ini dengar sesuatu nggak jelas, langsung kepada salah satu di antara 2 ini. En eigenlijk als je dan van die 5 en die 6 mensen dat niet ver toe hoort, eigenlijk moet je direct naar die 2 gaan. Betul tidak? Is dat waarom, broers? Jangan tanya pada yang 5 atau yang 6. Dus je moet niet vragen naar die 5 of naar die 6 mensen. Bisa salah lagi nanti. Dan kan er alleen maar verkeerde dingen juist naar voren komen. Nah, itulah dosanya mulut, saudara. En dat is juist het zonde van de mond. Betapa jahatnya. Hoe gevaarlijk het is. Jadi boleh nggak kalau saya bilang saya tempel aja orang kayak Dat begitu? mag je dan zeggen ook niet als ik zeg, ik geef je een map. Belum setuju nggak? Bent u dan mee eens of niet? Cepat jawab setuju atau Je moet ja tidak. zeggen. Is dat waar? Bent u dan ja of niet? Lebih baik yang satunya sakit daripada yang lain sakit semua. Je kan beter die ene de klap geven dan dat iedereen straks een pijn moet lijden ook. Karena orang gini ini kurang ajar dan minta Omdat ampun. zo'n persoon, dat is erg brutaal, onbeschoft. Saya selalu bilang begini, ember bocor bisa ditambal. Ik zeg ook altijd zo, emmer die lek op een gaatje heeft, dan kun je altijd nog Ditambal. plakken. Je kan nog plakken, ja. Dan kalau mulut bocor tambal pakai apa itu? En als het gewoon lek is, hoe moet je dan plakken? Plat banget. Met een plakband. Nah itulah jahatnya mulut itu. En dat is juist wat gevaar is voor je mond. Jadi kita tahu betul apa yang Yesus katakan dia 37 tadi. En daarom weten we dat wat de Heer Jezus bedoelde met het vers 37. Kalau kamu ngomongnya lebih itu dari si jahat. En Ingat, als je dan meer zegt, dan is het alleen maar van die boze. dan ingat kelemahan kita manusia. En je moet ook weten onze zwakheden. Kalau ngomong masih ketambah lagi. En als je dan praat, moet je dan weer extra. Maka itu lebih baik saudara pakai cara ini kalau ditanya orang. Je moet juist dit systeem gebruiken als iemand jou vraagt. Aku nggak tahu. Ik weet het niet. Memang nggak tahu kok. Ja, inderdaad, ik weet het niet. Bukan nggak mau tahu. Niet dat ik niet wil weten, Memang aku nggak mau tahu. maar ik vind inderdaad, ik wil ook niet weten. Ya untuk apa tahu yang begituan? Waarom moet je dat weten over zulke dingen? Untuk tahu Tuhan aja masih belum banyak. Over de Heer alleen maar weet je niet veel. Kita harusnya ingin lebih banyak tahu tentang Tuhan kita. Je moet juist veel meer willen weten over de Heer. Supaya kita mungkin kenal siapa Zodat Papa. we hem beter kennen. Wie onze vader is. Korban sudah banyak.
Slachtoffer is al veel gevallen. Hanya gara-gara omongan itu. Alleen door dat gepraat en ja, woorden die Orang, verkeerde dingen ja. uiten. Yang sudah tidak ke gereja gara-gara omongan salah juga sudah banyak. En er zijn ook veel mensen die niet naar de kerk gaan omdat er zijn verkeerde woorden gesproken. Nah, amat itu hati-hati. Daarom is het, wees voorzichtig. Justru kita jaga semuanya ini. We moeten dan waakzaam zijn. Nah, jadi kalau kita salah ngomong En daarom doen we dan verkeerde woorden uitspreken. dan selalu 100% yang salah ngomong nggak pernah rasa kok dia salah. En het is 100% als dat degene die dan elke keer woorden spreekt dat dat niet goed is en die beschouwt dit als niet de schuldige, Betul nggak, saudara? is dat waarom niet, broers? Kita ini kalau salah ngomong, kita nggak pernah sadar kalau itu salah. En als je dan verkeerde dingen naar voren brengt, dan voelen we niet zelf de schuldige persoon. Tapi yang terima, sakitnya minta ampun. Maar degene die dat moeten ontvangen, die voelen zich hartzeer. Nah, kalau ada apa-apa di hati saudaramu tentang kamu, En daarom als je dat ziet, kijk dan naar die persoon, ook bij jou. taruh dulu persembahan. Geef dan eerst uw gave. Cari dia. Zoek naar die persoon. Berdamai dengan dia. Geef vrede. Saudara, begitu luar biasa hukum kasih ini. En dan, broers en zussen, het is buitengewoon de wet van de liefde. Persembahan nggak harus uang. Een offer, een gave, dat is alleen maar geld. Pelayanan kita, waktu kita, tenaga kita, semuanya. Onze bediening, onze kracht, onze energie, alles. Nah, kalau kita mau buat sesuatu yang menyenangkan Tuhan kita, En als we dan dingen willen doen die ons vader behaagt. kalau kita mau menyenangkan hati Bapa kita yang kudus itu, En als we dan onze verlangen om de Heer willen behagen, die heilig is. maka hati harus beres. En we moeten ons hart ook gewoon in orde zijn. Ingat loh, bukan cuma hati yang beres. Niet de gemeente, maar Bukan hati kita saja yang beres. niet alleen onze harten die moeten oké zijn. Tapi hati orang-orang di sekitar kita pun harus beres. Maar ook harten van andere mensen in onze omgeving moeten ook in orde zijn. Bayangkan sempurnanya hukum kasih. Je moet je zich voorstellen hoe volmaakt is. Berarti tiap hari kita harus periksa. En daarom is dat, dus elke dag we moeten onderzoek zoeken. Ada nggak orang yang kusakiti dengan kata-kataku hari ini? Hebben we vandaag ook niet misschien mensen die we dan zich kwetsen. Karena kalau ada hati orang terluka gara-gara mulut En kita, als dat gebeurt door iemand die pijn lijdt, door alleen maar woorden die we dan spreken, saudara, kita nggak layak memberikan persembahan apa-apa kepada dan Bapa is di dat surga. wat wij dan doen, de offer, dan is dat helemaal halal was dat islam. Nee. Dan is dat ongeldig, dan is dat niet geldig. Itulah Kristen. Dat is de christen. Amin. Amen. Ingat ayat 20 berapa itu 25, kalau tidak kita ditangkap dan masukkan penjara. En als dat in de vers 25, als we dat niet doen, worden we gevangen genomen en in de gevangenis geschopt. Bayangkan, ngeri sekali bukan? Is dat toch erg beangstigend? Inilah Kristen, saya ulangi Dat lagi. is christen, broers en zusters, wat ik dan herhaalde. Bukan cuma kita jaga hati kita, Niet we dan moeten alert zijn, onze harten bewaken. tapi kita jaga hati orang-orang lain We moeten juga. ook behoeden van de harten van andere mensen. Luar biasa kasih itu. Dat is buitengewoon wat liefde is. Karena Tuhan ingin kita dan semua orang di sekitar kita boleh ke surga Dat de bersama-sama. Heer wil dat wij allen, dus met z'n allen naar de hemel gaan. Kita lihat Matius 12. We kijken nu naar de Mattheüs hoofdstuk 12. Matius pasal yang ke-12. Kita akan baca mulai 36 dan 37. Mattheüs hoofdstuk 12, lezen we dan 36 en 37. Maar ik zeg u, wat erg ijdel wordt, dat de mensen zullen spreken, zullen zij rekenschap geven op de dag des oordeels. Want naar uw woorden zult gij gerechtvaardigd worden en naar uw woorden zult gij veroordeeld worden. Jadi yang dihakimi bukan cuma perbuatan kita pada hari terakhir nanti, Dat is wat de Heer zo bedoelt, niet alleen onze daden, tapi kata-kata kita harus kita pertanggungjawabkan. maar de woorden die we dan uiten, dat moeten we dan zich verantwoord geven. Ratusan tahun yang lalu orang masih nggak percaya akan firman ini. Honderden jaren geleden, niemand wil geloven in het woord.
Bagaimana perkataan orang bisa dipertanggungjawabkan? Hoe ga je dan zich verantwoorden over je woorden? Tapi setelah teknologi rekaman ada. Maar door de technologie, dus presentatie, dat is dat. Merekam kata-kata itu sudah ada. Ja, dus de woorden die dan moeten opnemen. Orang nggak bisa lari. Ayat ini benar juga. En dat is, we willen dat niet uitleggen, want dat is inderdaad waar. Jadi di surga itu punya rekaman semua kata-kata kita dari mulai kecil kita bisa ngomong sampai kita mati semuanya direkam. Dus daar in de hemel, dat is een apparaat die dan onze stemmen zich opneemt en de woorden die we dan opnemen, wat we dan van klein tot groot. Kita nggak bisa menghindar dari itu. We kunnen niet verschalen. Maka itu saya katakan dari awal tadi. En daarom heb ik van het begin gezegd. Kita tidak berzina mungkin. Wij zullen niet misschien nog verspild plegen. Kita tidak membunuh, tidak mencuri. We hebben misschien niemand vermoord, wij hebben misschien niet iets gestolen. Tapi mulut ini bisa salah, saudara. Maar die woorden kunnen we dan verkeerd doen. Mulai hari ini kita jaga betul. Daarom vanaf deze dag vandaag moeten we dan alert blijven. Kita lihat masih di Matius 12. We kijken nog steeds in de hoofdstuk 12 van Mattheus. Ayat yang ke-35, ayat yang ke-34, 35. Vers 34 en 35. Dari mana kita bisa punya kata-kata yang jahat itu? Door, hoe is dat gekomen dat we dan juist slechte woorden die dan kunnen uitspreken? Nah, ayat 34, 35 menjelaskannya. Vers 34 en 35 die ik heb dan een uitleg. Uitnodige broed, hoe kunt gij die slecht zijt iets goeds zeggen? Want uit de overvloed des harten spreekt de mond. Een goed mens brengt uit zijn goede schaat goede dingen voor. En een slecht mens uit zijn boze schaat boze dingen. Jadi ada kata perbendaharaan itu. Kata tempat menyimpan. Er zijn dingen die je dan bewaren. Ya. Jadi yang dari dalam hati itu yang keluar Er is wat dari mulutnya. is van binnenuit naar buiten komt. Jadi hati kita ini kita periksa. Dus moeten we eerst gaan onderzoeken onze harten. Kalau hati kita bersih, En als onze harten rein is, maka apa saja yang kita keluarkan dari hati kita ke mulut itu pasti bersih. en wat wij dan via onze harten en dan naar de mond dan uiten, dan is dat altijd goed. Nah, maka itu kita harus periksa apa yang tersimpan di hati En kita. daarom moeten we dan echt onderzoeken, wat hebben we dan bewaard in onze harten. Kalau suami istri masih suka tersinggung marah, kata-kata kasar, kata-kata kotor yang keluar, Bij sommige gezinnen, en dan maakt een vrouw die voelt zich altijd een beetje gekwetst door de woorden, slechte dingen. saudara lihat anak-anak pasti ngikuti. We moeten dan opletten dat de kinderen zullen dan volgen ook. Betul tidak? Is dat waarom niet? Kita nggak bisa berkata anak-anak belajar di luar. Pertama dari dalam rumah dulu We kunnen anak zeggen itu dat belajar. het onze kinderen van buiten leren, maar ze leren eerst natuurlijk van binnenuit, van ons. Nah, ketika mereka keluar rumah kok dengar kata yang sama, En als ze dan naar buiten gaan, zij horen natuurlijk dezelfde woorden. akhirnya mereka bilang, oh memang begitu hidup ini. Kunnen ze dan zeggen, voorstellen, ja dat is inderdaad zo het leven is. Karena papa mamaku begitu, teman-temanku juga begitu. En mijn ouders zijn zo, dus mijn vrienden ook zo. Dan itu tertanam di hati anak-anak itu sampai mereka tua nanti. En dat wordt geplant in de harten van die kinderen tot wanneer ze dan ouder worden. Maka itu kalau anak-anak kita ngomong yang salah dari luar mereka dengar, En daarom als het onze kinderen, wanneer ze dan horen slechte dingen van buitenaf, lalu mereka bawa pulang ke rumah, lalu kita tegur mereka. en ze nemen mee naar huis toe en wij gaan vermannen. Dan teguran itu pasti seringkali ucapan papa mama nggak pernah berkata seperti itu. En de vermanningen hebben we dan gezegd, wij zullen nooit zulke dingen uiten. Jadi anak-anak itu mikir, betul juga. En de kinderen zullen zich gaan denken, ja dat is inderdaad waar. Jadi kalau mereka ngomong yang salah, mereka mikir. En als je dan de verkeerde dingen zegt, dan zullen ze dan gaan denken, Karena di rumah tidak ada begitu. thuis wordt het niet gedaan. Nah, mari kita jujur suami istri. Daarom moeten we dan eerlijk zijn, man en vrouw. Kalau kita ke gereja, Als wij naar de kerk gaan, kita bisa bersandiwara. we kunnen gewoon toneel spelen, acteren. Senyum kiri, senyum kanan. Wij gaan glimlachen links, Bisa gandengan suami istri. we kunnen dan samen hand in hand. Tapi begitu sampai rumah lain lagi En cerita. als we dan thuis zijn, dan is het weer een ander verhaal. Itu sebabnya kita harus jaga hati ini. En daarom is dat een van die oorzaken dat we onze harten gaan bewaren. Maka itu betul saudara, di gereja itu adalah panggung sandiwara En yang daarom hebat sekali. inderdaad, maar zoals in de kerk, dat is gewoon een en al een acting, een act. Di rumah itu yang menentukan. En thuis is dat wat gedaan moet worden. Dalam hidup sehari-hari kita, itu yang menentukan. Het dagelijks leven, wat we dan moeten doen, dat is degene die dat moeten
Yang menentukan itu ya, dinilai. Bepaalt jouw leven, ja. Karena di dalam gereja cuma berapa jam. En daarom zeg ik in de kerk, hoeveel uren ben je in de kerk? Dan semua kita bisa jadi munafik. En wij kunnen dat hypocrieten zijn. Maka itu hati ini nggak bisa dibohongin. En daarom, wij kunnen dit gaan liggen over ons hart. Kalau hati orang itu jahat, Als het hart van de persoon gemeen is, pasti kan keluar yang jahat dari mulut. en zullen ook inderdaad kwade dingen ook naar buiten komen. Mulai hari ini kita ambil keputusan jaga mulut kita. Vandaag moeten we dan zeggen, wij bewaren onze woorden. Ingat akan dihakimi nanti. We moeten dan beseffen dat wij eens zullen veroordeeld worden. Enggak cuma perbuatan kita yang dihakimi, Niet tapi alleen perkataan kita onze juga. daden, maar ook onze woorden. Itu yang kita harus jaga dalam hidup ini. Daarom we moeten dan alert blijven wat wij nu vandaag moeten beleven. Mulai hari ini semua kita saling menjaga hidup kita. En daarom vanaf vandaag we moeten dan eigenlijk goed kijken met wat wij doen. Supaya kita tidak menyakiti saudara kita yang lain. Dat we dan anderen geen pijn doen. Maka itu jangan banyak ngomong lah. En daarom praat niet te veel. Ik zeg maar wat. Oh gitu ya, enggak bisa banyak ngomong. Yang suka telepon bertobat. Iedereen die van telefoon houdt, die moet zich stockeren. Ja. Kalau nggak penting jangan telepon. En als dat niet belangrijk is, moet je niet bellen. Dikit-dikit telepon. Of bij de dingen, je gaat meteen de telefoon pakken, je gaat bellen. Over de kleine dingen, je gaat weer bellen. Enak KPN nanti. Dan kan je één zullen in de prins maken. Jadi sudah kalau nggak penting nggak usah ngomong, En diam. als het niet belangrijk is, gewoon je mond stil houden en dan niks zeggen. Kalau toh kita dengar itu betul begitu beritanya, En als we dan horen dat het inderdaad waar is wat wij dan hebben gehoord, jangan kita teruskan pada orang lain. wij moeten dit verder vooruit brengen naar de anderen. Kita diam di hadapan Tuhan. Wij moeten stil zijn in dat Di hadapan Tuhan. vooraangezicht van de Heer. Doakan orang itu. We moeten juist bidden voor die persoon. Saudara jangan ngomongin orang lewat doa. We Awas. moeten niet praten over mensen via gebed. Iya, banyak orang ngomongin orang lewat doa. Er is veel christenen die dan praten over mensen via het gebed. Misalnya gini, Tuhan tadi pagi aku lihat Bro Hendrik mencuri Tuhan. Laten we gewoon denken, En dia vanochtend heb ik broeder Daniel gezien dat hij is stil. saya nggak doakan orang itu. Dat is niet beter voor de andere persoon. Itu nyetak koran. Dat is iemand die gaat juist bevestigen. Jadi kalau mau doakan orang yang kita diam di rumah. En als we dan willen bidden voor die persoon, dan moeten we dan thuis zijn. Dan jangan ada orang dengar. Dat andere mensen ook niet horen. Jahat nggak orang Kristen tuh? Is dat niet gemeen om die christenen? Nah, kita bisa ngomongin orang lewat doa. We Wih, kunnen keren sekali itu. mensen gaan ronden over via gebed. Hati-hati sudah. Wees voorzichtig, broers en zusters. Mari mulut kita hanya untuk yang baik, katakan amin. Laat het de woorden van ons alleen maar over goede dingen. Karena kalau mulut kita untuk yang jahat, Alleen als wij in onze monden alleen maar goede dingen moeten doen, maka kita tidak bisa menjadi pemberita kebenaran. dan kunnen we geen goede boodschappers zijn aan waarheid moeten doen. Nanti baca lagi di kitab Yakobus 3 di We rumah. kunnen straks ook thuis kunnen we lezen. in Dikatakan Mattheus 3. bagaimana dari satu sumber Dat is hoe kan je zeggen van één bron bisa keluar dua aliran. en dan krijg je van één bron twee stromingen. Nggak mungkin. Dat is onmogelijk. Jadi kalau dari hati yang baik, Als je van een goed hart, itulah sumbernya, dat is het bron, pasti mulutnya akan baik. en de mond zullen ook goed breken. Kalau hatinya jahat, mulutnya pasti En jahat als het juga. hart gemeen is, dan zullen de monden ook gemeen zijn. Jadi mulai hari ini kita putuskan Dus vandaag moeten we dan een beslissing nemen. supaya nama Yesus dimuliakan. Alleen de naam van Jezus gaan we verheerlijken. Berdamai dengan semua orang. Geef vrede aan met anderen. Berhenti suka menjelekkan orang. Stoppen met roddelen over mensen. Berhenti menambahi kata-kata. Stoppen met dingen meer doen dan met woorden. Supaya dunia memuliakan Yesus. Opdat de wereld juist Jezus verheerlijken. Sehingga orang gak sakit hati lagi lewat kita. Dat is dat mensen zullen niet meer hardheid zijn over ons. Itulah manusia kita. Dat is onze mens zijn. Suatu kali waktu saya masih kecil ada cerita di desa. Ik ga je vertellen, toen ik klein was in het dorp. Karena kami tinggal di desa bukan di kota waktu masih kecil. Dus ik woonde nog in het dorp, dus niet in de stad toen ik klein was. Nah, gempa desa itu hari itu. En ook in dat dorp heerst het chaotisch. Sampai polisi pun turun tangan. Dat zelf de politieagenten moeten dan mee bemoeien. Ternyata hanya saya salah ngomong.
alleen maar door verkeerde woorden die je dan uitspreekt. Di desa kami itu ada satu keluarga, satu janda punya banyak kucing. Dus in het dorp, zeg maar, het is een weduwe die veel katten hebben. Ya, dianggap seperti anak-anaknya. En ze beschouwt zich als kinderen. Nah, salah satu kucing itu paling dia sayang. En een van die katten is dat haar lievelingskat. Dan hari itu hilang kucing itu. En op die dag is haar kat verdwijnen. Saudara, kalau orang Jawa, saudara masih ingat kata kucing 3 warna? Mensen uit Java misschien kunnen dat herinneren, 3 kleuren. Ya, itu kuning, putih, dan hitam. Dat is geel, zwart en putih en wit. Ya, jadi jangan lupa bahasa Indonesia. Nah, buat orang Jawa kucing itu yang namanya belang telon, istilahnya orang Jawa. Voor de Javanen, dat is die 3 kleuren, dat is itu kucing khusus, ya. Het is speciale kat. Belang itu belang-belang telon itu 3. Jadi yang 3 warna itu. Ja, dat is die 3 kleuren, het is een speciale kleur eigenlijk voor die kat. Nah, warna itu sebetulnya seperti warna macan atau warna harimau. En die kleur die geeft zowel de kleur zoals een tijger. Ya, betul kan? Harimau kan itu kuning, putih, hitam. En de tijger heeft ook 3 kleuren, dus eigenlijk wit, zwart en geel. Nah, jadi si janda ini minta tolong kucingku yang belang telon hilang, kucingku yang belang telon hilang. En die weduwe die vraagt om hulp, die helpt mij, want mijn kat kent die kleur, de tijgerkleur, is verdwijnen. Nah, terus yang lain dengar, kucing yang mana? En die andere horen ze die welke kat. Nggak tanya pada si janda, tapi tanya pada orang ngomong tadi itu. En die vraagt niet aan die weduwe, maar vraagt aan de persoon die dan net die woorden zegt. Yang 3 warna seperti macan itu. Ja, ze die kleur zoals de tijger. Berkembang. En dat is gaat verder. Terakhir dengarnya macannya lepas dari rumah janda. En uiteindelijk is dat de andere persoon die hebben gehoord, een tijger die is losgelopen uit het huis van die weduwe. Bayangkan apa nggak takut orang desa ada macan lepas? En ik kan niet aan het vecht voorstellen dat iedereen in het dorp helemaal bang zijn, omdat zij denken dat de tijger is losgelopen. Polisinya turun tangan. De politie moet er dan mee bemoeien. Memang di desa itu ada orang yang pernah pelihara macan. En inderdaad, vroeger in het dorp is een persoon die dan tijger als een huisdier heeft. Saudara bayangkan dari kucing jadi macan? Kunt u dat voorstellen, van een kat wordt een tijger? Karena mulut ini tadi. Alleen door hetzelfde mond. Jadi mulai hari ini kita berkeputusan En vanaf vandaag gaan we dan beslissing nemen. hanya memuliakan Yesus. We gaan alleen de Heer Jezus verheerlijken. Jaga mulut ini. Wees waakzaam met woorden. Janji di hadapan Tuhan. Geef belofte aan de Heer. Kalau toh kita dengar itu hal yang benar, En als het inderdaad met de horen dat inderdaad waar is, tetap bukan urusan kita untuk menyampaikan pada yang dat lain. is niet de zaak van ons om er dan mee te gaan bemoeien. Lebih baik diam. We moeten gewoon stil blijven. Kalau ada yang tanya begini, Als iemand vraagt, lu kamu kan dekat betul pada orang itu, masa kamu nggak tahu? je bent toch eigenlijk dichtbij, waarom weet je zelf niet? Nah, mulai hari ini berkata aku obat. En dan zeg je vandaag, ik ben al bekeerd. Dulu memang aku gak bertobat, suka nyambung terus. Vroeger inderdaad, ik ben nog niet bekeerd, dus ik ga gewoon doorvertellen. Maar Tapi nu ga ik, mulai hari ini aku bertobat. maar vanaf nu ben ik zeer bekeerd. Tanya sendiri pada dia. En iemand mag zelf vragen aan die persoon. Itu baru benar. En dat is de goeie. Apalagi kalau beritanya nggak jelas. En nog meer als we dat we dan half horen. Terus saudara nyampaikan, En je gaat het juist voortbrengen. jahit aja mulutnya. Je moet je mond uit, Coba nggak bisa ngomong. zodat ze niet meer kunnen praten. Awas jempol ya. En voorzichtig ook met de duim. Oke, saudara, kalau ini kita kerjakan indah sekali. Dan moet zoals we dit gaan doen, dan zal dat mooi zijn. Kita menyenangkan hati Bapa di surga. We zullen de hart van de Heer behagen. Lalu hubungan kita jadi manis dan baik satu dengan yang En lain. als we van verstandhouding met ieder van ons, het wordt alleen maar beter en mooier en mooier. Yang jahat itu adalah begini, saudara. Het gemeen is en dat gevaarlijk is. Dat is. Saudara dengar si A ngomong. Je hoort de A praat. Tahu saudara tanyanya pada si T di sana. Dus je vraagt daarna naar de persoon die T is. Coba bayangkan kan nggak masuk akal. Je moet zich voorstellen, dat is toch niet in onze denken. T-nya nggak datang ke waktu si A ini ngomong. De T die komt er niet naar de A toen die A praatte. Nah tapi jatnya si T bisa ngasih penjelasan lagi. En wat gemeen van de T kan juist uitleg geven dus. Coba bayangkan. Moet zich voorstellen. Betul nggak saudara? Is dat waarom niet? Pernah terjadi seperti itu di antara kita? Hebben een van ons misschien hebben dat ervaren. Lah si T ini kebetulan pendeta lagi. En juist de T is toevallig voorganger.
Dan si tercerita lagi pada yang lain. De tegen geeft weer door aan de anderen. Kamu tahu nggak si A itu begini-begini? Weet je nog, die A is zo en zo. Nah, lebih kacau lagi sudah. Dan wordt alleen maar chaotischer. Betul, si T nggak dengar si A ngomong apa? De T die heeft nooit gehoord wat A zegt. Ini setan semua. Dat is allemaal die boze, de broeders. Maka itu firman Tuhan jadi kacau. Daarom wordt het woord van de Heer wordt alleen maar erger en chaotisch. Karena kita yang ngacaukan itu. Wij maken het juist alleen maar erger. Ingat, setan punya kendaraan. Herinner ze zich dat de duivel een voertuig heeft. Apa kendaraannya? Wat is zijn voertuig? Mulut kita. En dat is de monden van ons. Jaga monden. itu semua. Wees alert. Oke, berarti berdoa.